De camperplakken in Jestemar, Sibranderhuis, Anjem en de Westereen hebben een plakje gekregen op de lijst van de 50 beste camperplakken van Europa. Een grote prestatie en volslijn logisch nebst de gasten. De entourage hier allemaal, hoe het verzorgd is. Ja, kijk maar naar de toiletten. De jachthaven is altijd gezellig. Er is altijd reuring hier zo en dat vinden wij leuk. Hartstikke netjes en schoon en ja, het is zo verzorgd altijd. Ja. En lief, hè? Alles met elkaar. Ja. En ja, het gezin ook. Het is allemaal zo hartelijk. Dit is toen mijn thuis, hè? Ja, dit is ons thuis. Mede-eigenaar Jitty Mozes is blied met de prijs. En dit viel dan ook als een soort beloning voor haar. Dat is hartstikke mooi. Ja, dat is een kroon op je werk. Het is midden in de Friese woorden, kun je hartstikke mooi fietsen. En mensen kunnen met de camper rondwetten staan, mensen kunnen op het gasveldje staan. Sanitairgebouw is geen. Het camperplak in Kukherne viel voor de gasten als thuiskomen. De vaste gasten kennen Inoor goed en helpen elkaar. Het plak had dan ook een soort oantinkens. De liefde hè, daar van de familie Mozes. Dat is geweldig best. De aandacht, als er wat met Renze was, belde de dokter maar, ik ga wel met jullie mee. Zo, het was altijd spontaan hè? En lief, altijd zorg. Dus ja, dat was hier hartstikke mooi. En alles met elkaar. Ook, als ik kwam met de camper, dan hielden ze met het sjouwen. Het was allemaal geweldig.